dance with somebody. Ik snap echt niet waarom ik mee moet. Ik ken hem niet. Dat doe je toch gewoon voor elkaar? Nou, zing eens mee, dat helpt echt, trust me. I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Zo, je hangt er lekker bij. Hoi, pap. Hey, pup. Hé, hey, dit was wel de neef van de achterbuurvrouw, hè? Je mag ook niet lachen op begrafenissen, dat zijn de regels. Niet lachen. Wat fijn dat we vandaag met zoveel aanwezig zijn om afscheid te nemen van een bijzonder man. Jaap was een liefdevolle echtgenoot van Marja en een vrolijke vader voor Tim, Boris en Lisa. Hij was een verbindende factor in de buurt en we zullen hem daarom erg gaan missen. En dan nu een moment voor muziek. Mag dit af? Wat zeg je, vriend? Mag dit af? Beter? Met het verkeerde been naar bed gestapt, kerel. Wat zeg je? Ik noem me toch ook geen vriendin of schatje of zo? Ik heb dit al zo vaak gezegd. Fucking seksistisch. Sky, kom op. Moet jij niet lekker een dagje naar huis? Je bent duidelijk jezelf niet vandaag. En wel mezelf. Try not to abuse your power. I know you didn't choose to change. You might not wanna lose your power, but heaven is so strange. Yo. Ik hoor dat je niet eens mag lachen op een begrafenis. Dus dat tongennet van jullie, daar gaat wel helemaal tegen de regels in. Hey, Ken. Lies, zou jij even wat cake willen halen alvast, voordat het zo meteen op is? Ja, is goed. Je ziet er anders uit. Jij niet. Leuk meisje. Thanks. Ik ben ook echt heel verliefd. Tuurlijk ben je dat. En jij? Ik wat? Verliefd? Nee, natuurlijk niet. Ik wist niet dat jij kon huilen. Jij bent toch Sky? Ja. Ik ben Emma. Als zus van Linda uit Nijker. Mag niet naar binnen of zo? Jawel, ik wilde Asja verrassen, maar ze is met haar ouders mee naar een of andere begrafenis, dus
Nu is zij in Nerkerk en ben ik hier. Verrassingen mislukken altijd. Waar is je vriendin? Hoe bedoel je? Asje vertelde dat je een vriendin had. Denkt Asje dat? Is dat niet zo? Absoluut niet. Wel jammer eigenlijk dat we elkaar niet zo goed kennen. Je was toch de eerste? Eerste wat? Op wie ze verliefd was. Doei! Janken in de kerk. Kun je iets originelers verzinnen? Ik kon de wc niet vinden. Ik weet niet wat er is. Ik kan gewoon niet stoppen. Ik dacht dat ik niet deed aan emoties. Onmogelijk, vrees ik. Zo verpest, wel. Zo dom. Alles behalve. Ja, Sky heeft nu een nieuwe, oude vriendin. En nu? Ik wil gewoon verdwijnen onder een deken met Sky. Gewoon ergens waar niemand ons kan lastigvallen. En waarom doe je dat dan niet? Ik weet dat je zei dat ik het gewoon moest zeggen als ik me zo gek voelde, maar ik ben er niet zo goed in. Waarin? Gevoelens. Maar je kan toch wel zeggen hoe je je voelt? Niet echt. Ik kom er geloof ik altijd pas heel laat achter hoe ik me voel. En? Wat? Wat voel je? Veel. Vermoeiend, hè? Ik kan het ook niet altijd. Dat met gevoelens en zo. Hoe bedoel je? Ik kan soms niet ademen. Niet ademen? Paniek aanvallen. Dan stopt mijn adem er gewoon mee. Het gebeurde nadat Tirza was vreemd gegaan. Toen heel lang niet. En nu is het terug.
Als jij mij leert voelen, leer ik jou ademen. Deal. Hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. You're the only one that I want, and I'm addicted to your light. I swore I'd never fall again, but this don't even feel like falling. Gravity can't begin to pull me back to the ground again. It's like I've been awakened. Every rule I have.